Welkom, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Vind je deze video interessant? Geef een like, een duim. En heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan en druk dan ook op het belletje. Dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ik ga het deze video samen met Harm van Wijk hebben over bedrijven met hoge marges. En dan vooral in Amsterdam, in Nederland. Ahold, Egon, DSM, dat zijn bedrijven die een hoge marge kunnen bepalen voor zichzelf. Dat zijn bedrijven, ik noem het vaak hoeksteenaandelen. Dat zijn bedrijven die in feite hun markt domineren en dus bepalen van zo moet de rest dan ook werken. Heel interessant, want daar zit een stukje degelijkheid in. Daarom heb ik ze ook hoeksteenaandelen genoemd. Als je daar meer over wil weten wat hoeksteenaandelen zijn, dat kan je vinden op beursbox.nl en dan de kennisbox. Maar daar ga ik het nu niet over hebben. Ik wil het met Harm gaan hebben over de kansen die die aandelen bieden op dit moment. En om te zien of ze daadwerkelijk koopwaardig zijn. En ik neem aan, Harm, dat jij nogal meer voorbeelden hebt dan die drie die ik genoemd heb. Ja, ik kan er tientallen aandelen van als voorbeeld geven. Het zijn over het algemeen aandelen die hoge marges hebben. En dat komt over het algemeen als je een heel veel marktaandeel hebt. Vaak wordt er gezegd, hè, als jij het marktaandeel, het percentage marktaandeel wat je hebt, kun je ook als marge bepalen. Hè. Heb je nou 100% van de markt in handen, ja, dan kun je gewoon 100% winst maken. Als jij de koek moet delen met 10 anderen en je hebt maar een marktaandeel van 10%, dan is er veel concurrentie en dat geeft een druk op de prijs. Dus aandelen inderdaad, zoals je die noemt, hè, DSM, Ahold, ja, die hebben een groot marktaandeel en dus kunnen ze ook ja, bedingen dat ze dus een hoge marge hebben. Ja, ja, nou, en goed, daarom hoekstenen aandelen, hè, dat vind ik op zich degelijke aandelen om in te beleggen, maar ja, niet altijd. En dat is dus eventjes het punt. Geen één bedrijf, geen één aandeel is altijd interessant. En daar komt jouw Trading Navigator software om de hoek kijken. En ik ben heel benieuwd hoe deze Amsterdamse aandelen het op dit moment doen. Dus kan je er een paar laten zien? Ja, ik zal even mijn scherm even delen. Dan praat het dus in ieder geval een stukje makkelijker. Nou, een voorbeeld daarvan is Aalberts. Die heeft in het verleden natuurlijk wel ontzettend goed gedaan. Maar goed, volgens mij is Jan Aalberts inmiddels al met pensioen, als ik me niet vergis, Tom. Is Jan niet Dus die zal overleden? waarschijnlijk, dat is misschien zelfs ook nog wel, dat hoop ik niet voor, maar in ieder geval, het houdt een keer op bij de meeste mensen. Niet iedereen met 130. Ik ben in ieder geval wel van plan 130 te worden. Maar je ziet hier Alberts, zeker in de begintijd, kreeg hier een koopsignaal bij Alberts. En het ging gewoon zomaar 600% omhoog. Nou, uiteindelijk is de koers van Alberts aardig opgelopen. Maar nu zien we eigenlijk gewoon dat het ja, wat lastiger wordt. Als de oprichter van het bedrijf niet meer in beeld is. Hoe gaat hier van 58 terug naar de 30? Wil niet zeggen dat er hier nog wel een mooie kans komt. Hier zien we bijvoorbeeld ook Egon. Egon is natuurlijk gewoon nou ja, bekend onder andere ook van de voetenpolissen. Dus hebben op die manier aardige marges. 28% hier in de plus. We zien Aperam, daar moet je ook met een grote bogen meelopen. De koers gaat hier van de 55 gaan ze, nou ja, behoorlijk terug. Hè? Dus gaan echt halveren van die koers. Arcades, die hebben natuurlijk ook aardige marges. Zit hier een mooie stijgende trend. En er is ook, wat mij betreft in ieder geval, ook geen enkele reden om te verwachten dat dat op dit moment over en uit is. Dus de trend is nog steeds van opwaarts. De koers is inmiddels opgelopen van de 32 naar de 60. Nou, AZR, ja, ook in ieder geval bekend van de woekerpolissen. Bezi, ook wel in ieder geval een heel mooi aandeel, wat natuurlijk gewoon actief is in de chipsector. Hier een stijging van 53, hier een mooie stijging, hier een mooie stijging. Brunel, daar is natuurlijk gewoon in het verleden natuurlijk wel wat moois mee gebeurd. Hebben hier een hele mooie stijging laten zien. Is nu ook even wat minder. DSM hebben we weinig koershistorie van. Het heeft ook alles te maken met het samengaan. Fugro zijn ook aandelen die het nu in ieder geval wel weer wat beter doen. We zien hier ook een koopsignaal en nou, 100% stijging. Nou, je ziet gewoon, zorg ervoor, niet alle aandelen met hoge marges zijn interessant. Zorg ervoor dat je kaf van het koers schrijft. Dat kun je onder andere doen door middel van deze software. Ja, hier volgen we dus de trend. Hier kijken we naar de trend op de korte, de middellange en lange termijn. En op het moment dat beide of alle drie het groen licht geven, dan krijgen we een koopsignaal. Als alle drie een dalende trend laten zien, dan krijg je een verkoopsignaal en stap op dat moment gewoon uit. Ik heb voor de kijkers van deze podcast een mooi pakket samengesteld, Tom.
waarbij mensen dus zowel de software, de training, de coaching, groepcoaching, de één-op-één coaching, Telegram, handleidingen, alles en nog wat kunnen uitproberen. Is een pakketwaarde van €15.000. En jouw podcastkijkers mogen het gewoon volledig gratis gaan uitproberen. Dus als het interessant is voor je, als jij in 5 minuten per week jouw aandelenselectie wilt gaan monitoren, wilt gaan kijken, dan blader je 1 keer per week eventjes door het lijstje. Dan zie je bijvoorbeeld dat je Heineken in het verleden wel moet hebben, maar op dit moment, afgelopen jaren, is het nog niet zo heel erg feest. Iedereen roept dan, ja, maar er komt een mooie zomer of een slechte zomer. Maar ja, als het hier zomer is, dan is het winter in Zuid-Afrika. Dus dat is natuurlijk ook gewoon niet echt een verhaal om je aandelenportefeuille op te gaan baseren. JD Peet, volgens mij is het de oude Douwe Egberts, Tom, hè? Dat is Dat die zou zo koffie. kunnen. Dus bij even En uit beeld. ja, nou ja, en dat is precies bij mij ook uit beeld. En bij de meeste beleggers waarschijnlijk, want de koers gaat steeds verder omlaag. Philips is wel iets wat bij jou in de bus is, volgens mij in het beste, in Eindhoven. Ja, En hier ging ook iets mis, geloof ik, met wat apparatuur, met wat beademingsapparatuur, waardoor ze even wat ademnoten kregen bij Philips. Inmiddels is het wel weer gedraaid. Zien we dat we inmiddels weer op een plus staan van 53%. Hier vooral ook een mooie stijging, binnen die stijgende trend. Dus dan zie je gewoon dat je aandelen met een hoge marge zijn best interessant, maar ga wel het kaf van het koer bescheiden. ja, nee, Philips is inderdaad wel grappig, want je hebt natuurlijk nog steeds die slechte berichten van die apneuapparaten. En ze hebben ook stomme fouten gemaakt, maar ondertussen is die koers al wel weer flink aan het stijgen. En ja, als je alleen maar naar de pers kijkt, dan mis je dus deze stijging. En vandaar dat je dus niet alleen maar naar de persberichten en naar de kranten moet kijken, maar dat je ook analysesoftware moet gebruiken om te zien van ja, maar wat gebeurt dat dan op de beurs? Wat doet dat met de koers? En dat is heel wat anders dan wat er in het nieuws is. En dat moet je dus ook heel goed gescheiden houden. Het nieuws is alleen maar iets omdat het anders is, omdat er geld mee verdiend kan worden door een nieuwsbedrijf. Maar niet geld verdiend kan worden door een belegger. Dat staat los van elkaar. Harm, dankjewel voor dit een keertje iets korter gesprek, maar ik denk dat het helder is. Ik Ja, raad de kijkers aan om de software daadwerkelijk eens een keertje een maand uit te proberen. En kijk maar eens of je dus interessante aandelen kan vinden en daarmee kan zien of dit de software voor de lange termijn ook voor jou interessant is. Ik denk het persoonlijk van wel, maar goed, het moet je natuurlijk wel liggen. Je hebt aandelen in Amsterdam, je hebt aandelen in Amerika, dus er is keuze zat. Harm, heel erg hartelijk bedankt en binnenkort nog maar een keertje, denk ik. lijkt me hartstikke leuk. Tom, ik kijk er weer naar uit. Tot ziens, houdoe. Houdoe.